Als we denken aan de cultuur van Limburg en de stad, Maastricht, dan denken we direct aan de taal. De taal die er niet zomaar gesproken wordt, maar die er geleefd wordt. Vandaag wil ik u meenemen naar het levensverhaal van een man die zijn hele ziel en zaligheid in die taal heeft gelegd. Een man die bekend stond als Alphonse Marie Hubert Tuinstra, maar die door iedereen simpelweg Fons Tuinstra werd genoemd. Fons Tuinstra was docent, auteur en dialecticus, maar bovenal was hij de hoeder van het Mestrees. Hij legde de ziel van de stad vast op papier in een tijd waarin de wereld om hem heen razendsnel veranderde. Laten we teruggaan naar het begin. Fons werd geboren op 26 juni 1871 in Maastricht. Hij groeide op in een dynamische periode. De overgang van de 19e naar de 20e eeuw bracht industrialisatie en verandering. Maar binnen de stadsmuren van Maastricht bleef de lokale cultuur ijzersterk. Fons koos voor het onderwijs. Hij werd docent. Juist in die rol als leraar begreep hij hoe belangrijk taal is voor de identiteit van een kind en een gemeenschap. Terwijl het standaard Nederlands de norm was op scholen, verloor Tuinstra nooit zijn liefde voor de moedertaal van de regio uit het oog. Een van de meest bijzondere en historische momenten uit het leven van Fons Tuinstra speelde zich af vlak na de bevrijding van het zuiden van Nederland. We schrijven maart 1945 naar Nederland was boven de rivieren nog bezet en leed onder de hongerwinter koningin. Wilhelmina keerde na jaren van ballingschap in Londen voor het eerst terug op Nederlandse bodem. Zij bezocht het bevrijde Limburg. Tijdens dit emotionele en staatsrechtelijk cruciale bezoek vond er een bijzondere ontmoeting plaats. Fons Tuinstra stond daar oog in oog met de koningin, geflankeerd door gouverneur Willem van Sansbeek en de Maastrichtse burgemeester. Michiels van Kessenich vertegenwoordigde Tuinstra de stem van het Limburgse volk. Het was een moment dat symbool stond voor de veerkracht van de regio. Het liet zien dat Tuinstra niet zomaar een schrijver in de marge was. Hij was een gerespecteerd boegbeeld van de lokale cultuur. Wat liet Fons Tuinstra ons na op papier? Zijn werk voor de digitale bibliotheek voor de Nederlandse letteren en diverse bloemlezingen is van onschatbare waarde voor de dialectliteratuur. In 1943 publiceerde hij zijn bekende tekst met de treffende titel Alphonse Marie Hubert Tuinstra, een titel vol Limburgse humor en relatievering. Maar hij schreef ook over de kern van zijn passie in essays zoals De Sterke Maastrichts en over het dagelijks leven in Merredaag. Zijn proza en poëzie, zoals de prachtige Beginenstraut-impressie, herinneren ons aan een Maastricht dat deels is verdwenen, maar door zijn woorden altijd blijft voortbestaan. Hij schreef niet met de afstand van een wetenschapper. Hij schreef met de warmte van een insider. Op 21 juli leed in Sillemeten echt overleed Fons Tuinstra in het Limburgse Geulen op 26-jarige leeftijd. Hij liet een regio na die diep in de schuld stond bij zijn inspanningen om de taal te bewaren. Dames en heren, taal is meer dan een set grammatica regels om mee te communiceren. Taal is cultuur, taal is emotie, taal is geschiedenis. Fons Tuinstra begreep dat als geen ander. Door zijn werk als docent en zijn scherpe pen als auteur zorgde hij ervoor dat het Maastricht de erkenning kreeg die het verdiende. Als we vandaag de dag genieten van de rijke Limburgse cultuur, dan herdenken we mannen zoals Alphonse Tuinstra. De man die wist dat je pas echt weet waar je naartoe gaat, als je de taal spreekt van de grond waar je vandaan komt. Dank u wel voor uw aandacht.